We staan hier in het Marge Klompé-gebouw. Dat is het nieuwe onderwijsgebouw van de Universiteit Tilburg. Dus toen we begonnen aan dit project werd er alleen gevraagd om een energie-neutraal gebouw. En we hebben eigenlijk gezegd om de impact op het milieu en op het klimaat te reduceren, moet je ook nadenken over de materialen die je gebruikt. En daarom hebben we voor de hoofddraagconstructie van dit gebouw grotendeels hout gebruikt. Het is daarmee het grootste academische houten onderwijsgebouw in Europa. Nou, de gevel van het gebouw is uitgevoerd in natuursteen. Dat was voor ons een hele belangrijke keuze om het gebouw eigenlijk goed te laten landen op deze prachtige campus, waar een rijke traditie is aan stenen gebouwen. Specifieke uitdagingen om een onderwijsgebouw in hout te maken zijn met name de grote overspanningen van de zalen, onder andere in het auditorium, maar ook in alle andere collegezalen. Nou, het gebouw wordt volgens mij ontzettend positief ervaren, zowel door de universiteit als door zijn studenten. Ik denk dat dat ook echt komt door de houten uitstraling en de zen-omgeving die het met zich meebrengt.